Ja, hoe kun je gratis je blog promoten? Kan dat wel? In deze korte video laat ik je zien hoe je op 5 manieren jouw blog zonder geld kan promoten. Mijn naam is Jordi Bron van Red Panda Works en dit is Growth Hacking in 5 Minutes. De eerste tip die ik je wil meegeven is om een video te maken van je blogpost. Van elke artikel, van elke blogpost die je schrijft, maak je een korte promovideo. En dat klinkt ingewikkelder dan het is, maar dat hoeft maar 10 seconden, 20 seconden te zijn, waarin je enkele highlights van je blog pakt en dat als titels door beeld laat gaan. En het idee hierachter is dat video veel beter rankt, uiteraard op YouTube, maar ook op social media rankt het veel beter dan wanneer je alleen tekst of misschien een afbeelding post. Dus video van je blogpost. Lume 5 is daar een ideale tool voor. Super makkelijk. Die scant eigenlijk al automatisch je blog en maakt daar een preview video van. En met serieus een paar minuten heb je gewoon een hele mooie teaser video over je blogpost. Nummer 2 is promotie op social media. En wij gebruiken meestal de tool Buffer daarvoor. Er zijn ook heel veel andere. Kijk ook eens naar Octopost. En hiermee kun je gewoon automatisch je content al inplannen voor de komende weken. Er is een gratis trial en voor 15 euro per maand kun je volgens mij het hele jaar alvast inplannen met een max van 8 social profielen. Dus je LinkedIn is er één, je bedrijfspagina van LinkedIn is er één. Je zou het ook op Facebook kunnen posten. En op die manier blijf je eigenlijk gewoon constant met misschien een uur of twee eenmalige investering. Kun je dan constant wekenlang iets nuttigs posten voor je volgers. En als je dan op social media post, dan is het belangrijk dat je vooral in het eerste uur veel interactie hebt. De algoritmes van LinkedIn, Facebook en eigenlijk elke social media, die zijn heel erg gevoelig voor de interactie. Dus vooral comments en shares, die wegen het zwaarst in de beginfase van je post. Zodat je daarna een groot bereik hebt en dat het als een olievlek over de timeline van bijvoorbeeld LinkedIn kan gaan. Dat is natuurlijk het mooiste als je hele goede content hebt waar mensen automatisch op reageren. Maar het is ook enigszins te hacken. En dat noemen we sharing is caring. En wij hebben daar ook een Slack groep voor aangemaakt. Waarin we alle posts die gedeeld moeten worden met elkaar. Dus meteen hierin zetten. En het is een soort van verplicht dat iedereen dat meteen liked, comment en shared. En als je dat in het begin doet, dan zie je inderdaad dat er een versnelling in komt. En als je dit vergelijkt met posts waar je dat niet doet, dan zul je echt zien dat het een veelvoud aan bereik is. Dus zorg ervoor dat je team of desnoods familie, vrienden, kennissen allemaal gaan in eerste instantie in het begin, net nadat die live gezet is, dus interactie hebben op jouw post. Je tools als MailChimp of ActiveCampaign kun je natuurlijk heel makkelijk jouw inschrijvingen voor een nieuwsbrief of misschien wel klanten waar je een update wil geven, een mail sturen, een nieuwsletter, met daarin een spannende teaser, een stil misschien van je teaservideo en uiteindelijk dat link natuurlijk naar jouw blogpost. Dus op die manier kun je ook heel makkelijk bij je klanten of misschien ook wel je leads die je daarmee een mail wil sturen, en makkelijk updaten van ik heb een nieuw stuk content, een nieuwe blogpost. Hier vind je hem. Heel veel leesplezier. En dan tot slot nog een tip is om ook experts of influencers in jouw vakgebied te vragen om hun mening. Die je dan ook kan quoten in je blogpost. Vraag dus om hun visie of hun mening of ze willen reageren of ze nog tips hebben. En het idee erachter is dus dat zij ook genoemd worden en dat ze het leuk vinden om genoemd te worden. Ook als expert. Geef ze een schouderklopje, zeg ongelooflijk hoe knap. En dan hoop je, of dan kan je zelfs misschien vragen, of zij dat dan ook weer bij hun achterban op hun social media willen posten. Dat zorgt, zij hebben waarschijnlijk veel meer volgers, dat is het idee van een expert of een influencer. En dat zorgt er dus voor dat je gewoon extra en automatisch bereik hebt. Bijkomend voordeel is dat je jezelf ook meteen op de kaart speelt bij deze expert. Oftewel, je bent meteen aanwezig en mensen leren je ook gewoon kennen. De experts en influencers uit het veld leren jou op deze manier kennen. Heel veel succes!